De productie Broers in Bloed van het Hitfabriek is in de radiostudio van Omroep Friesland opname door de gelegenheidsformatie Joekelbut en een band van harkers. Bij het creatief proces waard Omroep Friesland verslagjouwer Roelof Lausma holpen toch jonger en tekstschrijver Sipke de Boer van Warkum. Dus 8 vocalisten, dat is vrij lastig. We moeten eerst maar 3 groepjes maken. Dus vocalisten die mogen jongen hebben bij elkaar oefeningen litten, de steken die jongen moeten. Bij elke jaar in bij die een instrument spelen en die gaan elke apart van gezet en nu even het samenvoegen. Dus ja, dat gaat steeds beter, komt wel lijn in. Het nummer is in een weekend het maken, speciaal voor de Frieske Muziekwieken. Harkers konden een tekst en melodie bedenken en er waren audities. Joet is het lied al draait terug oren radiostuurders als RTV Drenthe en Radio Mercurius in Ljouwert. Sipke, de week is voorbij, best tevreden? Ja, ik vond het super. Ja, ik ben hartstikke tevreden. Dus van week een week hard werking was, maar ik ontzettend leuk, dus ik vond het super. Noem maar eens nou ek op oren radiostation VN. Ja, prachtig. Dus dat gaat hartstikke goed en het kan alleen nog meer worden, dus super top. Morgen is de afsluiting van de Frieske Muziekwieken. Dan begint het stemmen van de Frieske Top 100 die de omroep Artis Dij weer uitstuurt.